doel van vanavond? Bier drinken. Ja, bier. Ah. Maar dat is al goed gelukt. Ja. Alleen dat. Wel een beetje doordrinken. Jij wil wat zeggen. Dickie Woodstock is een machtig mooi feest. Nou, zo is het. Vinden wij ook. Het ziet er ook heel mooi uit dit jaar. Ja, vind je mooi? Heel groter. Ja. Dit is dit is geen stempel, hè? Nee, dit is een henna-tattoo. En hoe lang blijft die henna-tattoo? Oh, ze zeggen ongeveer 10 dagen. Nou, ik heb al gehoord 6 weken, hoor. Ja, dat vind ik ook goed, hoor. Ja? Ik heb er meer eens één. Hey. Ook nog. Ik word hier ook nog in. Is dat je naam? Nee, dit is mijn naam. Paul China, een paar jaar geleden ben je al geboekt. En je bent wel sindsdien, je bent echt zo gegaan, hè? Ja. Ja. Nou, als jij het zegt, ik vind het hier altijd fucking gezellig. Dus ik ben gewoon super blij dat we hier konden staan. En het was echt een feestje. Ja. Dikke Woodstock, top. Tot volgend jaar. Ja. Hoe is het met jullie? Ja, goed. Ja, ja joh. Maken jullie wat? We mogen weer. Ja, het is geweldig. Hoe dan? Ja. En die opzet, ik vind het geweldig. Het is zo mooi, het is zo veranderd, maar zo leuk. En ik ben zo blij dat het weer kan, hè. Oh, ja, van BHG bedoel je? Ja. Dat voelde je toch? Ja, tuurlijk. Ja, dit is 10 jaar BHG, dames en heren. Ja. 10 jaar. Ja. Fantastisch. Het is niet lekker dat het weer kan, jongens. Hè? Ja. Na zoveel jaren dat we eindelijk hier weer zijn. Ja. Goed, dit was een donderdagavond, Dikke Woodstock. Nou, en het was mega gezellig. Wat een topsfeer. Als dit alle dagen zo gaat, dan kan het al niet meer stuk. Gaat helemaal goed komen. Ja. Dus we zeggen tegen iedereen, vanavond lekker slapen. Tot morgen. Tot morgen. Doei. Doei.